Yo mensen, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video hier op mijn kanaal in die gaming. Zoals je kan zien spelen we vandaag Madden 17. En we spelen met de Arizona Cardinals. En we staan 10-2 en we zitten bijna in de finale. Zoals je kan zien zitten we bijna bij de playoffs. Dus we komen sowieso in de playoffs en dan winnen we hopelijk. Dus vandaag spelen we tegen de Miami Dolphins. Die gaan 4 om... weet ik niet, maar die gaan niet zo goed volgens mij. Dus laten we maar gaan kijken wat we ervan maken. Let's go. We spelen uit. We spelen niet thuis. We spelen als Carson Palmer, de quarterback. Hier staan 4 om 8, dus dat is best wel slecht. Dus hun komen we sowieso niet tegen in de playoffs. Maar de Arizona Cardinals wel. En ja. Rechtsonder zie je onze milestones. We hebben bijna 40 season passing touchdowns. We hebben bijna 50.000 career passing yards. En we hebben bijna 5.000 season passing yards. Dus dat is redelijk goed. En we moeten vandaag 75% van de passes goed doen, zeg maar. Dus hopen dat het goed gaat. Hello everybody, I'm Larry Ridley. Welcome to the NFL on EA Sports. Well, last week, just an unbelievable performance we saw from a quarterback at the very top of his game. He was just toying with that secondary. Can he lead them to another win in this one? It's the Cardinals going up against the Dolphins. For the call, let's send you out to the broadcast booth, where we'll join our commentators, Brandon Guyton and Charles Davis. Larry, we could have been assigned to December games in Buffalo, Pittsburgh, Cleveland. Instead, we get the plum assignment here in sunny Miami, Florida. Today, it's a Week 14 matchup that should be a good one between the Arizona Cardinals and the Miami Dolphins. Hi everyone, Brandon Guyton, Charles Davis. Charles, you look at the Dolphins as they enter play in this Oké, laten we maar dit skippen, want het is niet zo heel bijzonder. Kijken of wij... Nee, we beginnen dus niet met de bal. Nu gaan wij op het veld. Ik kan kijken wat we kunnen maken. We beginnen eerst met een quick slide. We zitten bijna in onze endzone, dus we moeten wel uitkijken dat we niet gesackt worden in onze endzone. Dat is ook best wel teleur. Voordat de bal naar Fitzgerald gaat aan die rode lijn. Now Palmer down around his goal line. Fitzgerald bringing it in over the middle. A gain of 6 there on first. And that's one of his advantages of a passer, is now with his height, setting back there in the pocket, firing it over the middle, he can really see everything clearly. It is, and I know that other quarterbacks get it done different ways, all right? You don't have to be his height to make a great play. But what he does is he takes away we werden bijna gesackt. Dus ik hou eigenlijk totaal niet van deze route. Ik heb liever Scartflat. Dit is een goede paas. Dan loopt hij in. Gresham loopt hem in en dat is Fitzgerald ook. En dat is een fijne play. Nou, alleen nu niet. Maar ik wil je eigenlijk wel gaan. Nou, we moeten gaan kicken, dus wij krijgen ook geen enkel punt eruit. Nou, zij hebben dus een touchdown gescoord waar ik niet heel erg blij mee ben. Maar nu gaan wij ook een touchdown scoren, hopelijk. Ja, nu niet op deze play, maar wel op deze drive. Ja, lekker first down. We hebben een vlek op het veld, wat gebeurt. Oké, we hebben dus... Oké, nice. We gaan voor een dagger route. En dan krijg je heel veel yards. Want Brown helemaal links loopt in. En dat is best wel veel yards. Dus hopelijk dat we die kunnen gaan... Ja, nice. We gaan kijken. Ja, lekker. Kijk, hij kan hartstikke veel yards oppakken. Hoppa, kijk. We zitten bijna in de endzone, dus we kunnen bijna een touchdown maken. En dat is goed.
Hopelijk dat we... Ik ga voor de kartslot. Nu ben ik er bijna. Ik hoop dat ik dan... Hij loopt een out, sorry, in de eerste zei ik hem in, maar het is een out. Dus kijken of we... Hopelijk dat we kunnen gaan krijgen. Ja, gooi maar, lekker. Kijk, first down. We zitten echt serieus bijna nog maar 3 yards. En dan zitten we in de endzone. Dus we gaan voor quick slants en hopelijk dat hij in de endzone komt. Yes, touchdown. Nice. We kunnen voor het extra point gaan of 2-point conversion, maar ik ga wel gewoon voor het extra point. Dan gaan we 7-7. Dan laat onze coach ook. Oké, wij kunnen weer gelijk door. Even kijken wat de coach ons te bieden heeft. Oké, we doen nog een run. Ja. Links is het open, het is groen vlak, dus dan als het goed is heeft hij tijd ook die yards om te kunnen rennen, zoals je ziet. Zie, hij heeft nu een first down. Dus dan kan je gelijk weer verder op de plek waar hij... Nou, dit is een lange play, dus ik hoop eigenlijk dat Fitzgerald hem langs loopt om een mooie paas te geven. Dat doet hij ook, maar ik ren zelf. Ze lopen toch allemaal helemaal naar achteren. We hebben nog maar 20 seconden in deze quarter, dus de laatste tijd mag gewoon even aflopen. Man, defensively that hurts. They got him out of his rhythm. They had him hemmed in, but somehow he was able to tuck it away and get away for a gain. Inside zone. Weer een run. Het hele vlak is open, dus we kunnen eigenlijk overal gaan, maar hij loopt naar links. Dus. Nice. Nou, dat is het eind van de first quarter. Zo naar drive, hij loopt weer een out. Dus ik ga denk ik naar hem toe, behalve als Floyd R1 dus, die een goede route loopt en als Fitzgerald een goede route loopt. Ik hoop eigenlijk... Ja, shit. Iets te laat gegooid. Iets te laat. En dan komt de defense doorheen en dan deed het gewoon de lul. Dit is een lastige play, want Gresham staat gecoverd door de safety en Fitzgerald ook. Dus dit is een lastige play, motion. We zullen zien wat er gaat gebeuren. Ik gooi de bal, kijken of hij... Ja, touchdown. Nice, dat was een mooie play. Mooi gerend van Fitzgerald. Dus daar ben ik blij mee. Weer een touchdown in de second quarter. En we gaan weer voor de extra point. Ik hoef geen 2-point conversion. Inside zone, zoals je ziet hebben ze weer niet gescoord. Gelukkig, het is ook niet zo'n heel goed team. En nu zie je dat waar hij naartoe gaat rennen rood is. En rechts rood, dus nu zijn we best wel minder voor hem. Maar dan gaat hij naar rechts rennen, omdat het daar dan open is. Dan ziet hij nog dat links dicht is. Maar rechts is het open, dan rent hij naar rechts. First play of the drive, let's give credit all around. Excellent blocking, but the guy carrying the ball, he was the finisher. A really nice run. Kijk hoe de open gaat. On second down, Palmer. Nice catch. Dat was een mooi. Dat was heel mooi. That was a terrific catch. I mean, to go up there and get it one-handed like that. Dagger But I lopen. almost want to go into that riff about back in my day. Dan heb je The gloves weer weren't extra quite heel. like this. When did gloves really become prevalent, just in general? I think in the 80s. I think as we started to move through the 80s, especially as we got towards the latter part of that. But a lot of those were Kijk, really like hoppa, baseball kijk hoeveel catching yards we gloves to krijgen. begin with. Echt niet normaal. Ineens zitten we bij de 30-yard In line. fact, there was none. I actually remember Echt niet cold normaal. weather games wearing the old Dus ik denk dat ik weer voor een scuba dagger gloves ga. that you Dan wear hebben we when weer diving. hartstikke veel yards. Dan staan we onderhand weer in de endzone. Then the glove manufacturers got smart and started adding to it, and here we are today. Now it's Palmer, eluding the pressure right. Kijk. Over the middle here to Brown. And they do Kijk, op de 2-yard line. Zie? In een paar plays zijn we hoppa in één keer bij de dingen.
And the Cardinals are going to have it now, first and goal. Sometimes it's designed, and sometimes you just have to know when to leave the pocket and move and make something happen. Zullen we even gaan we nog een klik slaan. Ik wil eigenlijk een QB dive doen, QB sneak, maar... Oké, nu kunnen we een QB sneak doen. Kijken of wij een touchdown kunnen scoren. QB sneak, kijken of... Het is rood, maar ik hoop niet dat ze ons wegslingeren. Yes, touchdown. We maken ze echt helemaal af. Nou, ze hebben een field goal gemaakt. Nou, dat is niet zo heel erg. The Cardinal offense now making their way back out onto the field. And they were able to punch it in the end zone last time. They'll be looking to do that again here for the defense. Obviously they'll be looking to stop. Nou, ze hebben een paar yards, niet heel veel, maar dat maakt op zich niet zo heel erg veel uit. And which team has the advantage? Well, let's just go back. Last time on offense, they rolled downfield, got into a good rhythm. You can see a little more bounce in and out of the huddle. You can see the sideline really get into the game. So defensively, you're thinking to yourself, how do we take that away from them? How do we get the advantage back? Let's see what they come up with. I think pressure is always. Ik hoop dat ze overlopen. I love it. We'll see if they dial it up this drive. Rolling to his right, and the hit jarred it loose. It's incomplete. We know it's not an easy job to go out and catch passes with. Oké, nu moeten we wel even terug naar de dagger. Altijd als ik in het probleem zit, ik kom bijna in de problemen met yards. Ga ik altijd naar de dagger, want je krijgt een hoop yards voor een makkelijke play. Dat is zoals je ziet. Kijk, hoppa. Weer hartstikke veel yards en we hebben weer een first down. He's such a good route runner. Shows it there. Dan kunnen we nu voor de play action pass gaan. And you know what I've observed over the years in the NFL? The better a route runner you are, the more confidence your guy's going to have in you to go to you in important times. Ik hoop dat ze dat genoeg is om zodat Brown eigenlijk die... Dat ik hem zelf genoeg. Dat maakt niet heel veel uit, maar wij krijgen na de second half toch weer de bal. And that'll bring up second down. Yeah, he only gets a few yards on 1st and 10, but he's better off doing that than throwing an incompletion or even worse, an interception. Get ready. Palmer now off the bootleg. Steps away. And his throw here's in. Maakt niet uit. Dus we staan tot 21-10 geworden. We krijgen de bal als het goed is, ja, klopt. Dan gaan we weer die we net deden, die mislukte. Kijk of die nu wel goed gaat. Aha, bijna een interception joh. Jammer. En laten we even kijken. To change momentum, big play, right in his hands, unable to come down with it. A sign of relief, no doubt on offense, and that fell harmlessly to the ground. 2nd and 10 now, and it's Palmer. Steps away to his left. Oh, the ball comes out on the hit, but they'll say it's incomplete. Well, the numbers have been good in the passing game, and certainly a big reason why they have the lead. But now here, 3rd quarter, maybe go to the run game a little more? Yeah, perhaps. I mean, after that incompletion, look credit to the defense for shutting them down on that play. Maybe you try and run the football a little bit more in this spot. Want je krijgt er echt niet normaal veel yards uit. Ik blijf het zeggen. Maar echt. Ik zie je first down. Nu heb ik er niet heel veel yards van gekregen, maar ik heb er niet een first down, dus ik kan weer veel yards van krijgen. I don't care how many times we see it. I still get a kick out of watching quarterbacks and receivers do the pass tree in pregame warm-up. But I always remember that when we go to practices, we see that after practices as well. They really tune it up, don't they? They tune it up. They know why they do it for these situations. First down. And they build that trust, and that's why they're able to find him in this type of situation. And he's going to bull his way forward to the 48. He'll get a nice chunk there on the first down run, and it's 2nd and 4. Some runs are blocked so well,
You almost forget that someone has to carry the ball to gain the yardage. The leverage by the offensive line to create space up front, really well done. They're going to go with a tight end here on the running play. Oh, die is nice. We krijgen er gewoon aardig wat yards uit. Goes for 13 yards and it moves the sticks.